Dames en heren, zondagavond 21 februari, welkom in de Oranjerie in Remmen bij de feestelijke viering van 90 jaar Veldeke Limburg. En proficiat, Geer zit jarig, laat ik het zuren. We vinden dat het heel erg wichtig is voor de lui dat het dialect wat ze spreken, wat hun eigenste identiteit verbeeldt, dreigt, dat in stand gehouden wordt. We merken dat de lui daar ook erg aan hechten en we denken dat het nodig is via een vereniging op lokaal niveau, maar ook op provinciaal niveau, die beweging die probeert om dat dialect te bevorderen, het spreken erin te bevorderen, die beweging in stand te houden en ook durft ze geven aan onze kinderen en kleinkinderen. De cursus Limburger 2.0. Ik wil dat je oplet en goed luistert. Wat voor een taal. Zo gemeen, zo genkentig, zo murrig en vol saap. Zo gekruid wie met nagelruis en met shortenbloem. Zo pikant wie een herenblaad uit de hazenpijper. Met de geur van gruffeltjes, kilkertjes en notenbladen. Altijd sta ik voor dich klaar. Ieder seizoen van het jaar zal ik er voor dich zien. Hebst een vriend. We gaan er samen een schoon feest van maken. Vanavond is hier in de Oranjerie het Limburgs de enige spraak om ons allemaal te laten proeven en te huren wieveel verschillende schoon kleuren bronsgroen aan Veldeke Limburg verbonden zijn. Hier staat een stolse voorzitter van Veldeke Limburg, die mag en kan zeggen dat Oostvereniging zich al 90 jaar inzet voor het behoud, de ontwikkeling en de bescherming van de Limburgse streektaal en volkscultuur. Vandaag is Veldeke Limburg aan de beurt om dat feest te organiseren, maar de meeste dingen gebeuren in de kringen. Dus in de kringen, dus in de plaatselijke delen van de vereniging. Dus bijvoorbeeld een mamelus, die kringt hij hier lang een beetje het zitten kwakkelen. Maar nu ineens gans herrezen is. Ik ben pas geleden nog in Wittem geweest, waar ze een geweldige avond houden met los catastrofe, ik weet het allemaal, en de zussen de ganse zaal vol zitten. Dus het leeft het meeste in de gemeentes. En door gans Limburg hebben we weer een 11, 12 kringen, we hebben een Belskringen, dus dan moet dat zo zien. Lokaal gebeurt er van alles. En daar bovenop deed Veldeke Limburg allerlei zaken organiseren. Van een declamatiewedstrijd tot het uitgeven van een jaarboek. We hebben een krant, we hebben van alles wat we doen, vergeven cursussen en gang zo maar door. Dus het is lokaal en provinciaal. Zie ik dingen vuurt aan met mijn eigen blik. Ik laat het los. De school die op gebeur. Aan verwachting voldoen ik. Alleen als ik erachter stond. Vertrouw ik gelijk en kom. Op gevoel volg ik nu het pad erop bevuur. Wenn es erover hast dat het dialect zich in de loop van de jaren geändert hat,
dan is het niet zozeer dat er woord bij zijn komen. En wanneer ze bij zijn komen, dan is het meestens toch turbotaal de Engelse woord, maar dat is geen plaat. Maar wel dat woord verschwunden zijn, dat ze voetgevallen zijn. Indem dat zaken hoe het kogen, hoe het beroof, dat die het niet meer heeft, ja, dan zijn die woord natuurlijk ook voet. Wat mij daarbij opvalt, dat is dat het dialect een beetje het idee heeft dat het niet allemaal over vroeger. Het gaat over wie bij de oma was, bij de mam was. En dan komen die oude woorden, dan komen die weer terug. Op zich is dat Jood, dat jullie ze ook niet verloren. Van kant moesten oppassen dat dat niet alleen maar het dialect is, het plat is. Het plat jeder over hu en over morgen en niet alleen maar over het verleden. En dan leust de kans dat het plat het oudbolligs is. Wat daardoor ook jonglui dan niet afspreekt. Tussen het groen van het gras en het goudgele koren, daar ligt het heggen, daar ben ik geboren. Daar wonen mijn ouders, daar steekt mijn ouders goed. Daar ben ik geboren, daar wil ik mich doen. Ook in de kou voorbij, voor ijs en voor koren. Binnen onze vereniging leefden we neven de wens om in het jaar van de Limburgse dialecten opnieuw invulling te geven aan de functie van beschermheer of beschermvrouw van Veldeke Limburg. En weer daarvoor zouden we moeten vragen waarover het vlot en unaniem is. Onze gouverneur Theo Bovens, kenner van het dialect, liet geen gelegenheid voorbij gaan de streektaal op de vuurgrond te plaatsen, door er aandacht voor te vragen. En met name hoe mogelijk op een voorbeeldige wijze het dialect te spreken. Beschermheer, mogen deze gouden sprong het teken en het begin zijn van een lange, bijzondere en vruchtbare relatie en samenwerking met Veldeke Limburg in het belang van uw streektaal. Dank en welkom in de Veldeke familie. Dames en heren, 90 jaar geleden wordt Veldeke opgericht. En mag ik u en dus nu ook mezelf daar al van harte met feliciteren. En dat dan ook nog op 21 februari, een zeer symbolische dag. Want de 21 februari is door de UNESCO uitgeroepen tot Internationale Moedertaaldag. De dag die de taalkundige en culturele diversiteit viert. Geen toepasselijker als dat vier op 21 februari, de verjaardag vieren. Nou, ik vind het een geweldige eer om inderdaad beschermheer van Veldeke te zien. Want ja, de spreekt ze natuurlijk zelf ook altijd wel de Limburgse taal en de gebruikt ze ook de taal. En dan is het fantastisch als dat op de een of andere manier als dat nuttig kunt maken van deze vereniging. Hoe met ze ook de taal als zodanig het kind verdedigen als ze dat nuttig zou zien, maar ook kind vitaal houden. Nu is het Limburg sinds 1997 een streektaal, dat heet hier van vuurdelen. Dat heet natuurlijk ook allerlei verplichtingen, zeker als het gaat over wie een overheid daarmee omgaat. Hier vertegenwoordigt ons overheid onder andere. Dus komt je in een spagaat? Nou, dat is van tevoren uitdrukkelijk ook aangegeven bij Veldeke. Dus als ze meer als bescherming hebben, maakt dat geen verwachtingen scheppen als dat gaat om bijvoorbeeld financiële ondersteuning of dergelijke. Aan de andere kant moet ik ook eerlijk zeggen, daar hoeft ze bij de Limburgse overheid ook niet echt ongerust over te zien. Want de Limburgse overheid in de afgelopen jaren echt wel laten zien dat ze het dialect op de goede wijze weten te ondersteunen. Of dat nu met een streektaalfunctionaris is of met een betalen van medebetalen van een leerstoel. Of het gebruik van het dialect in een aantal gegevenheden. Dus ik denk dat dat geen probleem zal hoeven te zien. Na
het belangrijkste eigenlijk voor een streektaal is dat kinderen het blijven kallen. Dus wat we nog moeten streven is ervoor te zorgen dat kinderen Limburgs blijven kallen. Wanneer er een generatie tussenuit valt die geen Limburgs meer kalt, dan is het ook afgelopen met het kallen van het Limburgs. Dat zie je bijvoorbeeld in het Rijnland. Daar is een generatie opgegroeid die geen dialect meer kalt. En dat had ertoe geleid dat er op dit moment dus ook geen dialect meer gekald werd in het ganse Rijnland. En dat kunt dus ook niet meer terug. Er is dus een groot deel van die eigen culturele identiteit, want dat is het in feite, die is dus in één generatie kwijt. En daarom is het ook zo belangrijk dat kinderen, met name de kinderen, de jonge generatie, dat die Limburgs blijven kallen. Maar dat is gewoon een onderdeel van onze eigen cultuur. En het moet via de jonge generaties weer overgegeven worden aan de volgende generatie. Als er ene mens in Limburg is die het jubileumboek 90 jaar Veldeke Limburg kan schrijven, dan is Heer dat. Dames en heren, Heer neemt dus even met door het boek en een klein 10 minuten door in de presentatie. Maak ik voor u een groot applaus voor de historicus Luc Wolters. Wat ik dus bij de huidige ziet, een beleid ziet vanaf 1997 tot nu, met cursussen die gegeven werden voor de LU. Die maakt het spectrum van de LU, van de auteurs gaat breder. Het leren schrijven en lezen ook van de dialect. Maar ook de veelzijdigheid van de taal, van de streektaal. De compleetheid van de taal, om het op die manier meer te zeggen. De literatuur die erin geschreven werd, hoogstaande literatuur, maar bijvoorbeeld ook de vertaling van een gedeelte van het evangelie. Een apel. Een apel. Oh, dat is We hebben in Limburg een aantal gerechten die je moest eten als de Limburgers zijn. We beginnen met balkenbie. Voor mij? Ja, het is eigenlijk arme mensenkost, maar het is ook mondjopen en slikken. Het is balkenbie, het is heerlijk. Nu moest het gewoon gehad hebben. Is dat halal? Dit is hartstikke halal. Echt hoor. En boetebalkenbie hebben we ook nog huidvlees. Nou, om de tong weer af te leggen. Dat is het halal. Hartstikke halal, eten. Eten, dat is lekker. Eten! Als je die niet gehad hebt, dan weet je wel lekker wat. Maar, balken, dit is heerlijk jongens. Van de ruim 1 miljoen Limburgers hebben ze via enquêtes vastgesteld dat dagelijks het Limburgs door ongeveer 70% in alle mogelijke situaties werd gekald. Voor sommige lui is het een vanzelfsprekendheid. Voor andere lui is het af en toe van, hey, ik zou het ook in het plat kunnen doen. En ja, het werd dus op een enorme manier provinciebreed gedragen. Eens vergroot vertrek en adieu mijn Limburg zeg. Wievelend klop ik op die deur, Pieter scheidt mich vuur. Eine wins met goedste hoop, lood het hemelbeurtje op, lood mich smeging op mijn knie, altijd Limburg zee. En nu constateren we dat het dialect zich niet meer hoeft te verdedigen. Het had in alle lagen van de bevolking een positie. Er leert in gesproken, er werden geschreven, er verschijnen bugger in dialect. Er is bijna geen plaatsje in Limburg of ze hadden een eigen dialectliteratuur. En al dat bij je nee, en dan kan ik nog niet eens over de vaste loven, en dan kan ik nog niet over de wereld van de Schutsen enzovoorts enzovoorts. Het had zich een positie verworven wat ze van zei, nou ja, dat darf te zien, dat is een verstoot zo. Nu hör det upp, nu hör det sagt, vi måste vara gästerna. Låt musiken, tog den till brorsan, knallen bort, agendes aldrig dansen nu. Låt musiken, och låt sig knallen sina
Nou, we hebben ons ook nog eens een keer tegen de lamp gehouden en ons afgevraagd van don't voor de dingen goed en don't voor de goede dingen. En er zijn toch dingen waar we echt de komende jaren extra moeten investeren. Dat is onder andere in het legeronderwijs, de lerarenopleiding. Dat die ook gaat gevuld krijgen voor het dialect. Dat is te zorgen dat op de kinderdagverblijven ook dialect gesproken moet worden. Dat tussen de oren van de lui komt dat meertaligheid, dat niet een nadeel is, maar juist een voordeel. We moeten zorgen dat we met andere organisaties die zich ook bedienen van het dialect, dat we daar met samenwerken. 1 en 1 is 2. Hè. Dus het is niet alleen Veldeke wat zich bezighoudt met dialect. Dus we hebben nog wat te doen. Maar daar zeg ik bij dat we met veel elan en daadkracht de komende tijd die activiteiten zullen opnemen. Laat mich schwingen.